Het pronkje rieden mat van het stoffige imago af. Het is leuk voor jong en oud en je leert er direct nog een soort van. Dat zei Art Schenk, oud-topreedrieder en ambassadeur van het pronkje rieden. In Ljouwert is het een centrum seksueel geweld iepenen. Anke van Dijken van 4 vertelt erover. Goeie dit is Bient, mooi aan tafel topkok Jan Smink. En hij docht het weer de nationale titel pakken bij de prestigieuze Itensierswedstrijd Bocuse d'Or. Jan, welkom. Lokweenske. Ja, dankjewel. Juist wie die finale in Ahoy in Rotterdam al een beetje bijkwam? Ja, nou veel tijd om bijgekomen, dat hebben we nog niet. Maar nee, ik kijk er zeer positief terug en ik zit hier met een heerlijk gevoel aan tafel. Ja, maar dan wist je hoe het plot bellen, toch Jan en Alleman? Of hoe werkt het? Ja, vanochtend waren we al vroeg uit de veren voor wat radio dingetjes. En uiteindelijk zouden we de spullen opruimen van de wedstrijd van gisteren. Maar daar zijn we niet aan toegekomen door overal heen te gaan voor wat media dingetjes. Maar dat is natuurlijk allemaal leuk en hartstikke goed. Ja, dat is mooi voor het Itensier nu nou, in het geval voor het kokwezen. En zullen we eens even waarom naar die dag van Juster in Ahoy, Rotterdam? Want daar binnen beelden van. We zeggen jij daar on het werk. Dit is hoe je in daar on het werk binnen. Misschien kun je zelf even vertellen, wat moest je in maart zien daar? We moesten voor de vis, was de opdracht werken met tarbot, kreeft en kokkel. Er moesten 3 garnituren bij en een saus. En bij het vlees met kalfswang, kalfshaas, kalfswezerik en kalfsnier. Ook 3 garnituren en een saus erbij. En van die garnituren mocht je 1 garnituur onbewerkt meenemen. En 2 garnituren moest je uur van de wedstrijd van tevoren mocht je die uitzoeken op een soort markt. Dus dan wist je niet wat je kreeg. Okay. Dus er komt ook een beetje blackbox noemen we dat. Een beetje op de creativiteit komt het aan. Ja, maar iedereen die het meedoet aan die wedstrijd, die maakt het wel hetzelfde? De basisopdracht is hetzelfde. Want ook met kalfshaas, kalfswezerik, kalfsnier en de wang bijvoorbeeld. Je moet minimaal 2 producten gebruiken, maar je mag ze alle 4 gebruiken. Ja, ja. En ik heb bijvoorbeeld niet met de kalfshaas gewerkt. Dat ligt wel weer voor de hand om dat juist te gebruiken. Mm-hmm. Volgens mij was ik ook de enige die het niet gebruikte. Maar ja, dat had ik bewust gedaan. Daar maar valst ik wel weer op voor zelfs. Ja, want ik was ook een van de weinigen die weer met nier werkte. Maar ja, dat is een beetje een bewuste keuze die je maakt, waardoor je er misschien wel extra uitspringt. Ja, precies. Je stiet ik van alles op tafel. Dat is al je kroen. Mijn naam, dat ben ik ingrediënten die zelf meenemen meest om het speciale te maken. Ja, je mag bepaalde basisdingen mag je meenemen, zoals bouillons en sausen. Als het maar basis is. En takjes en kruiden, dat mocht je ook meenemen. En ja, wat ook hier, je ziet natuurlijk een beetje die plank die onder het bord zit. Dat is ook iets wat ik extra gedaan heb. Je moet gerecht op bord presenteren, maar er staat nergens bij dat je het bord niet nog op een plank mag serveren. En zo zie je ook daar bijvoorbeeld in het graatje had ik de huid van de tarbot had ik gepoft. Ja. En in het kruim had ik nog een soort gepofte kreeft. Dus had ik nog wat extra's ernaast liggen. Dus ook weer probeer je maximaal om op te vallen en ze te imponeren. Ja, precies. En die stenties en zo, dat heeft dan ik al hier... Ja, komt een beetje inspiratie op de zee. Heb ik ook wat kokkelschelpjes weer teruggelegd. Omdat kokkel is ook weer de opdracht. Ja. En zo probeer je zo goed mogelijk dat ook te presenteren, want dat is ook heel belangrijk. Ja. Smaak is het allerbelangrijkste, maar presentatie telt natuurlijk ook mee. Nou, het ziet er al mooi uit, toch? Het ziet er fantastisch uit en je ziet ook, wat mij verbaast is dat zo'n topkok toch ook heel veel mooie natuurlijke producten gebruikt. Dat is heel mooi. Ja, goed. Ja, zeker. Nou, dost dit al een aantal jaar. Je bent al witte vaak kampioen worden. Hoe lang bleef dit leuk om te doen? We hebben natuurlijk afgelopen januari was de wereldfinale in Lyon en daar hebben we iets heel moois neergezet. En naar mijn 9e? Ja, 9e inderdaad. En naar mijn mening zit daar nog rek in en kunnen we gewoon veel hoger eindigen. En dat zijn natuurlijk meerdere factoren zijn belangrijk. Ik bedoel, Bocuse, de stichting zelf, die her en der, we hebben natuurlijk ook hulp nodig van bedrijven en die mee gaan doen, die ons kunnen helpen daarin. En, want er zit een heel soort tijd in zitten. Ja, heel veel tijd is geld in je vak. Ja, tijd is geld. Ja, natuurlijk, dat komt overal bij kijken. En er zijn landen die hebben bijvoorbeeld wat meer budget en daar willen wij ook graag naartoe. Ja, want dat is het probleem dat Nederland, de heeft een fantastische presentatie, zetten verliezen, joggende, maar als er meer geld is, dan zou die plak nog hegen willen kennen. Nou, dan heb je wel meer mogelijkheden om dat te bewerkstelligen. En dat kan zeker een belangrijke rol spelen. En ik denk ook dat het heel interessant is voor bijvoorbeeld het bedrijfsleven en ook in Friesland. Maar je moet het dus nu allemaal door je gewone werk doen. Tussendoor. Ja, in de vrije uurtjes. Daar ga je inspireren of je gaat dingen opnieuw uitproberen of zo. Want goed, zo'n kaart vernieuwt ook natuurlijk in een restaurant. Ja, klopt. Maar hoeveel geld zoest hebben om echt die top te bereiken?
Ja, dat vind ik moeilijk. Wat voor bedragen gaan erin om? Nou ja, je hebt wel Scandinavische winnen. landen, heb je het wel, gaat wel richting miljoenen. Echt? Kijk, die jongens, die hebben heel veel tijd om... hun werk is de wedstrijd, die heb je erbij. En dan die hoeven daarna net nog een baan te hebben. Die kunnen volslang concentreren op die wedstrijd. Ja, en dan zie je ook, het is niet voor niks dat hun ook aan de top staan. Nee. En naar mijn mening is geld niet het allerbelangrijkste. Het helpt wel, laten we daar heel simpel in zijn, dat weten we allemaal. Ik bedoel, het belangrijkste is natuurlijk wat je uiteindelijk op het bord legt en de smaak. En wij willen ook de identiteit van Nederland we willen een bepaalde stijl laten zien. En de Nederlandse identiteit vinden we ook heel belangrijk. Ja. Maar wat is die ambitie? Wat zou je graag willen? Ja, voor nu is het gewoon zaken om zo goed mogelijk voor te kunnen bereiden op de Europese finale in Boedapest in mei. Ja, en dan natuurlijk door te stomen naar Lyon en daar gewoon zo hoog mogelijk te eindigen. En dat we een keer met Nederland echt iets neer kunnen zetten en dat we die stap kunnen maken. Ik bedoel, met heel veel sporten doen we het heel goed. Ja, en, het is als topsport. Als je dat zou zeggen met de focus en hoe je het... Ja, dat kun je als maar elkaar vergelijken. Ja. Maar dat zijn dan die wedstrijden. Maar de Workenstein in Zwolle bij de Librei, een heel bekend restaurant. Maar zoest wat oors wollen, zoest nog heger op wollen, zoest in Boetenland werkje wollen. Nou ja, Librei is natuurlijk Nederland, is gewoon de beste zaak van Nederland. Natuurlijk heb ik wel ideeën bij de toekomst. Hè. Misschien wel een eigen zaak. Het zal niet meteen, als je het mij vraagt, in het buitenland zijn. Maar dat het zal ook een beetje blijken hoe dat verder af gaat lopen met de Bocuse. En daar gaan we eerst volle 100% voor. En daarna gaan we kijken wat in de toekomst gaat gebeuren. Maar daar heb ik zeker wel ideeën bij. Als je nou zoiets wint, krijg je dan, net als een contractspeler, dan worden ze gevraagd om naar de Engelse competitie of ergens anders met voetbal. Krijg je dan aanbiedingen ook? Zijn mensen geïnteresseerd? Het gebeurt wel inderdaad, het bedrijf. Hè. Die zien, je zet jezelf wel op een kaart. Ja. En mensen vinden, het bedrijf vindt het ook interessant. Maar er is nog net een aanbieding gehad als dachters van, yes, nou ben ik binnen. Nee, dat nog niet. Zo werkt het dan. Het is zielig, hè? Het is nog niet zo gek als in de voetballerij gaat. Nee, dat gaat nog net. Bist nou jongens in de keuken thuis ik altijd met dit soort producten bezig? Of heeft dan ik wel gewoon lekker in gehaktbal? Nou ja, als ik thuis in de keuken bezig ben, is er weinig. Want als ik aan het werk ben, dan ben ik met avondeten niet thuis. Nee. Maar dan eten we ook gewoon normaal hoor. Dan vind ik gekookt aardappeltje of gehaktbal vind ik ook heerlijk. Ja, gelukkig. Als je maar goed bereid is. Oké. Een heel zo succesvol fest in Boedapest bij het EK Takamia. Jan Smink. Ja, haast een reportage over Annie Vriesinger. Hoe stevig is haar band met Friesland? Haast het antwoord op die vraag. Maar eerst praten we over seksueel geweld. Anke van Dijken van VIER, de directeur daarvan. Ja, het Centrum Seksueel Geweld is hier in het MCL in Ljouwert. Hoe groot is het probleem van seksueel geweld in Friesland? Het probleem is heel erg groot, maar het komt heel vaak niet aan de oppervlakte. Uit onderzoek blijkt dat 1 op de 8 meisjes en vrouwen aangerand zijn of verkracht. Ooit in hun leven. 1 op de 8? 1 op de 8 en 1 op de 25 jongens. En bij jongens gebeurt het wel minder, maar 1 op de 25 is ook nog steeds heel veel. Dus ik zou ook wel heel... Ja, ik vind het belangrijk dat we daar ook aandacht voor hebben dat het ook jongens overkomt en niet alleen meisjes. Nee. Dus het is een groot probleem. En wat denk ik ook heel belangrijk is... We denken al gauw bij een verkrachting aan de man in de bosjes. Maar in de praktijk is het bijna nooit een man uit de bosjes, maar is het vooral... een opa, een stiefvader, een oudere broer. Echt een bekende van het slachtoffer. Ja, een eerste date, een baas. Ja. Nou is dat centrum de kaam om het makkelijker te maken voor de slachtoffers om daarmee om te gaan of om daar help bij te krijgen. In Utrecht zit al zo'n centrum. Ja. Die hebben een film gemaakt. Dat gaat door een jonkje die het slachtoffer worden is. Hij hier via internet een date maken, maar tocht hij een leeftijdsgenoot. Alleen nog dat er in het heel oorzaak. En toen besloten we om een keer af te spreken op het station. Ik zag niemand van mijn leeftijd. En toen stapte er een oudere man op mij af en die zei... Hallo, ik ben Sanders vader. Kom maar mee. Hij heeft me geslagen. En toen de verkeerde dingen gedaan. Die je niet doet. Ik heb tegengestribbeld, maar... niks. En... je voelt je alleen. Heb ik mijn moeder verzameld en heb ik mijn ouders verteld.
Dus toen zijn we naar de politie gegaan. En daar heb ik mijn hele verhaal verteld. En vanaf daar zijn we doorgegaan naar spoedeisende hulp. Voorheen moest je, als je dan eenmaal zo'n onderzoek had gedaan, moest je gaan nadenken van nou, welke hulpverleningsinstantie is hier nou eigenlijk geschikt voor dit slachtoffer? Als iemand net een verkrachting heeft meegemaakt, en met net bedoel ik echt net, korter dan 7 dagen geleden, dan heeft hij bepaalde zorg nodig. Ja, vervolgens is er een case manager die jou in de gaten houdt. Ja, dat vinden mensen prettig. Die gaat vervolgens onderzoek doen naar welke vorm van hulpverlening het beste is. Dus voor de politie is het eigenlijk alleen maar makkelijker daardoor geworden. En dat slachtoffers straks ook weten, bij een acute verkrachting, dan moet ik daar zijn. Daar moet ik me melden. Want daar kan ik rekenen op goede zorg en goed onderzoek. Nu word ik ook geholpen. En het helpt heel erg. Maar het is natuurlijk, het gaat niet zomaar voorbij. Ja, dit is een heel heftig voorbeeld wat we zien in het filmpje. Maar voor waar is dit nieuwe centrum nou eens bedoeld? Kijk, het is vooral bedoeld, nu is het zo dat mensen vaak gewoon niet weten waar ze terecht moeten. Of ze schamen zich en ze durven niet goed naar de huisarts of naar de politie. Of weten niet naar welke hulpverleningsorganisatie ze moeten. En door gewoon heel duidelijk een centrum seksueel geweld te hebben, weet je van er zitten mensen met verstand van zaken. Je hoeft je niet te schamen ervoor, want ze weten wat daar aan de hand is. En dat maakt het gewoon ook makkelijker om hulp te vragen. Wij zorgen ervoor als mensen contact met ons opnemen, dat ze gewoon ook de zorg krijgen die nodig is. Het kan zijn natuurlijk dat je verwondingen hebt, dat de verwondingen behandeld worden. We praten met mensen of ze aangifte willen doen bij de politie. Als mensen aangifte willen doen, nou dat zag je ook in het filmpje, dan moeten de sporen veiliggesteld worden. Nou, dat kan dan ook gebeuren, maar het gaat allemaal op één plek. En dat maakt het natuurlijk veel fijner, zou ik bijna zeggen. Het is nou zo dat als ik bij Gelieks dit toekomt mij, dan ga ik naar de politie, dan moet ik mijn verhaal vertellen. Ja. Dan moet ik misschien naar de huisdokter of naar het ziekenhuis, moet ik weer mijn verhaal vertellen. Moet ik weer uitlezen wat er gebeurd is. En dat willen je hem nou simpeler maken? We willen dat simpeler maken en we willen heel erg graag dat mensen direct naar ons toe komen. Want je ziet nu vaak dat mensen zich schamen, dat ze kinderen, veel ook, maar ook volwassenen, die schamen zich, die gaan niet naar de hulpverlening, die gaan niet naar de politie. En dan zie je na verloop van tijd dat ze... Kijk, sommige mensen die weten het een plek te geven, maar zeker de helft van de mensen, die lopen op een gegeven moment vast. Die krijgen een posttraumatische stressstoornis. Op een gegeven moment kunnen ze niet meer naar het werk of niet meer naar school. En dan zijn ze soms al 1,5 jaar verder of 2 jaar verder voordat ze naar de hulpverlening gaan. En dat is eigenlijk gewoon niet nodig. Dus als wij... Als ze direct naar ons toe komen, dan blijven we ook in contact met ze om te kijken van gaat het goed met je. Als het niet goed gaat, dan kunnen we ook veel sneller hulp bieden, bijvoorbeeld traumabehandeling. Ja. Dit zit in het MCL in Ljouwert. Daar kun je gewoon naar binnen stappen. Hoe kun je een afspraak van tevoren te uitzien? Er is een telefoonnummer wat je kan bellen. En ja, als je binnenloopt, dan word je natuurlijk ook meteen geholpen. Maar in ieder geval, er is ook een telefoonnummer waar je gewoon 7 keer 24 uur naartoe kan bellen. En de hulp wordt geboden of in het ziekenhuis of bij 4. En wij werken weer heel nauw samen met de politie en met allerlei andere instanties die erbij betrokken zijn. Ja. Maar wij zorgen dan dat de hulp gewoon goed geregeld wordt. De zaak is nou zelfs dat je die nou een bekend ziet krijgen. Dat mensen weten wat ze hinnen moeten. Dat mensen weten dat ze voor dadelijk naar Jimta kunnen. Ja. Hoe zie je dat dan? Ja, ik hoop dat ze... Je kan natuurlijk gewoon op internet kan je het vinden, het telefoonnummer. En we gaan daar zelf natuurlijk ook heel veel aan doen om er bekendheid aan te geven dat dit centrum er is. Het is belangrijk dat het op scholen bekend is. Hè? En je ziet ook dat jongeren tussen de 12 en 23 jaar, dat die 4 keer zoveel kans lopen op een verkrachting dan anderen. Dus wij gaan er heel veel bekendheid aan geven. En dan hopen we ook dat... wat ook al in het filmpje werd gezegd, dat er binnen 7 dagen contact wordt opgenomen. Ja. En de ondervindingen in de rest van het land ben goed, dus dat met leren in Ljouwert in goed komen? Ja. Oké. Anke van Dijken, dank u wel. Ze begon een winkel in Snits, omdat ze het hier oors net uithoudt. In Deersum had ze haar plakvoen, maar de Eerste bergen bleven haar thuis. Dit is aflevering 2 in de serie Bekende Net-Friezen en haar een speciale plak in Friesland.
heb al 1000 kilometers op de teller staan en 600 meters nog te gaan. En dan staat al die prachtige boerderij met een nieuwe stal. Ja, dat is wel voorvreugde puur. Zo, de witte hond is van mij, Jana, 13 jaar. Wolf ook 13 jaar, dat is de herder van It. Niet meer zo het nieuwe model, allebei. Maar vroeger gewoon trainingspartners. En nu gewoon schatjes. Die stal heeft It 2009 gebouwd, begonnen. 2010 is die dan klaar geworden. Dat is stal uit Oostenrijk. Dus dat was een beetje mijn invloed. Wat is de reden dat je vaker in Salzburg bent dan in Deersum? 20 jaar in topsport, reizen, 280 dagen in het jaar onderweg. Dacht ik, heel makkelijk kan ik me hier settelen. Nee hoor. Vreselijk, de wortels zijn diep bij mij. En ik hoor in de bergen. Stel. Zo. Annie Vriesinger is zonder hier haar eigen winkel met bennekleed begonnen in Snits. Eenzelfde winkel had ze ook in Eersterijk. Nee, dus dat komt wel goed. Imsen Elfs en nu ook echte winterjassen zijn binnen. Nou, ze zijn nog heel klein. Ik ben wel een type, ik moet werk hebben. Ik moet een project hebben, anders vind ik mezelf niet leuk. Ben je deze winkel begonnen omdat je wat te doen moest hebben in Friesland? Dat was wel een klein beetje een reden. In Salzburg heb ik begonnen met inkopen. En dan was ik in de showroom en heel veel zegden dan... wij zijn eigenlijk in Noord-Nederland of Friesland niet vertegenwoordigd met een fysieke winkel. Zal je dan niet ook wat willen beginnen? Het winkel maakt me blij. En de mensen die er binnenkomen, die hebben ook plezier. En de collecties van dat het nieuwe komt binnen, dat oude moet plek maken. En dat gaat mij zo daar. En zwabberend over deze smalle dijk met een paar berenburgers achter de knopen reed ik dan hier naartoe en ging ik de open haard aanmaken. Ja, Annie Vriesinger dus in het filmpje. Ja, reedrieder Art Schenk, je ziet me belangstelling te zien naar Annie. Je kent hem ook persoonlijk zelfs. Ja, ik ken haar niet. We hebben niet in dezelfde tijd gereden uiteraard. Maar ik ken haar in de periode dat ik chef de mission was bij het Nederlandse schaatsen voor de Olympische Spelen. En ja, je bent heel vaak in Insel geweest, ook wel in die periode. Dus Annie en iets ken ik goed. Ja, leuk om haar dan zo even te zien in een winkel die ze nou begonnen is. Zeker. Dat ze ook andere dingen doet. Maar toch ook het probleem van de Oostenrijkse bergen die trekken. Ja. En het platte Friese land. Dat is natuurlijk heel iets anders. Dat is wel even wat dat zal wel winnen zijn, denk ik. Ja, je kun je dat wel intinken. Ja. Ja, zeker. Ja, Art Schenk, ik denk dat een hele generatie die nou voor de televisie zit, dit nog wel herinneren. Art Schenk won op de eerste dag de 5 kilometer race. We haalden op de laatste dag een gouden plak op de 10 kilometer voor Kees Verkerk, die het zilver won. Hier is hij tegen de Japaner Maeda op weg naar het goud op de 1500 meter. Art komt met ruime voorsprong op de finish af. En hij beëindigt zijn race in de nieuwe Olympische recordtijd van 2 minuten en 2,96 seconden. Met zijn 3 overwinningen werd Art de onbetwiste meester van het Olympische schaatsen van 1972. Ja, prachtige beelden. Wanneer heeft Jozef het laatst zien? Ach, dat is wel denk ik al wel weer eens een jaar of wat terug, hoor. Oh, toch wel? Ja. Ik heb die beelden niet, maar goed, als je weer eens bij een televisiepresentatie of het komen ze altijd weer voorbij. Ze altijd weer getoond. Ja, precies. Ja. Ken je hem de beelden? Ja, de beelden komen wel bekend voor. Ja. Jawel, hè? Leuk om te zien. Ja, het is van Fadinti, denk ik. Zeker. Ja, nee, die ken ik. Die kent u wel, ja precies. Art en Casey. Ja, daar kun je niet onderuit. Wil je nog een soort herkend op stritten? Nou ja, je ziet wel aan mensen dat ze je herkennen. Dat heeft ook te maken met of je veel nog op televisie, in de krant of dat soort dingen. Dus als je daaraan werkt, dus de laatste paar jaar ben ik wat meer in beeld, dan merk je dat wel. Maar niet zo gek dat ik me niet gewoon rustig kan bewegen in de stad of waar dan ook. Nee. Dat valt daar. Ja. Je bent zo'n 2012 ambassadeur van het schoonrijden, het pronkjerieden, zat we hier in Friesland zitten. Joen jou je in Ljouwert een kliniek van dat schoonrijden. Ja. Hier je ooit jeder deze tak van reetrieden dien? Doet ze je even vragen? Nee, nooit gedacht eigenlijk dat ik daarvoor gevraagd zou worden. Maar het feit is dat 2 jaar geleden is dat gebeurd, ambassadeur te worden. En dat was eigenlijk om het schoonrijden
aangemeld te krijgen bij UNESCO voor het immateriële erfgoed. Ja. En ja, dan heb je een ambassadeur nodig, zeiden ze. Nou, ik zei ja, ik denk er eens over na, maar daar was ik eigenlijk wel vrij snel uit. Ik vind dat die kleine tak van de KNSB best geholpen mag worden en dat doe ik dus ook graag. En vervolgens zei ik van ja, ik ambassadeur ben, moet ik het ook proberen. Dan moet ik het ook gaan doen. En hoe vind je dat de eerste keer? Nou, dat is... ja, als je ze allebei naast elkaar, dan gaat het allemaal wel. En het linkerbochtje, ja, dat zijn we wel gewend natuurlijk met het lange baanschaatsen. Maar rechtsom en dan over aan de buitenkant komen, dat is wel moeilijk. Het is een mooie uitdaging ook. En ja, er wordt heel veel over gezegd van, ja, het is oude mensen, het is voor oude lui. Ja. Maar ik denk dat het voor heel veel jonge lui die willen schaatsen, dit een onderdeel heel goed is om mooi over te komen. Want dan kan je zien namelijk... Ja, we sjuggen hier de beelden. We sjuggen jou hier om het werk. Ja, eens een keer, de presentatie denk ik was dat van... Want wat voor techniek komt er bij Shen? Ja, de techniek is dat je mooi de balans weet te behouden. En je lichaamsgewicht, als je recht op de schaats staat en je brengt je lichaamsgewicht rechts van die schaats, dan gaat die schaats naar rechts. Breng je het naar links, dan gaat hij naar links. Dus dat buitenover rijden, dat is dan in dit geval eigenlijk een beetje de truc, de techniek. Maar dat klinkt heel simpel, maar ja, dat het is klinkt het dus heel net. simpel. Je kan het aan de schaats. Hè. Ik bedoel, het is een veel bredere schaats, hij is ook wat korter. Ja. Heeft een bepaalde ronding. Dus je kan je voorstellen dat als je die schaats recht op het ijs zet, dan kan je hem heel makkelijk heen en weer bewegen. Staat die zo, dan gaat dat veel moeilijker. Ja. Dus je zet de schaats recht neer. En als je dan je lichaamsgewicht rechts van die schaats brengt, dan gaat hij mooi buitenover. En dan neem je hem over met de andere slag, die dan ook weer buitenover gaat. En in feite is dat ook de slag die je moet maken. Hè, wat we bij het lange baanschaatsen heel vaak zeggen. Hij komt niet over, hij hangt een beetje tussen die schaatsen in. Nou, dat leer je nu met schoonrijden. Schoonrijden moet je overkomen en dan mooi buitenover. En dan neem je hem over op de andere schaats. Nou, dat is een stuk van de techniek van het schaatsenrijden. Het is de essentie van het schaatsenrijden. Ja, dus je zei zo eigenlijk de jonge generatie, die misschien ook al lange baanschaatsen doet, die zou dit ik wel leren kennen. Al was het maar eens om die schaatsen, ze zijn er ook in kleinere mate. Om gewoon het eens een weekje te doen, om mensen te laten voelen, hè, om jeugd te laten voelen wat overkomen is. Want lange baanschaatsen is het al van ik wil Irene en ik wil Sven worden. Ja. Hard en veel kracht. Maar techniek is natuurlijk, als je met een goede techniek hebt, kan je daar ontzettend veel mee bereiken. Zullen we een goede oorvulling op een training wezen? Ja. Ja, van de topreedrieders van dit moment? Ja, top. De jongens die kunnen wel schaatsen. Kennen dat wel. Komen wel over. Maar als je de jeugd praat over, en ik hoop straks ook dat er heel wat jeugd is in de Elfstedenhal, want daar is het erg belangrijk voor, om dat gevoel te creëren. Ja. Waar eigenlijk met het lange baanschaatsen nauwelijks dat gevoel, en heel snel krijg je dat je tussen de schaatsen in hangt en om dan netjes de beweging te maken en over te komen, dan leer je dat met het schoonrijden ontzettend goed. Ja, maar dat stoffige imago van dat pronkje rieden, dat met er een beetje weet je, het zal er altijd een beetje aan blijven kleven. Maar ik vind het ook een mooie uitdaging voor de 40-plusser om ermee te beginnen. Ben je een schaatsrijder en heb je lange baan geschaatst, heb je toertochten gedaan, heb je marathon gereden of wat dan ook, dan is dat op het moment dat je denkt van ja, het gaat me veel te hard in die rondjes 33, dat red ik niet meer. Dan is dit een mooie uitkomst om uit te proberen. Want naarmate mens ouder wordt, is de coördinatie met name, evenwichtcoördinatie, is een ontzettende goede voor je brein. Dus daar gebeurt van alles. Je ziet hele eenvoudige bewegingen net op televisie. En hierboven gebeurt van alles om dat coördinatief goed te sturen. Dus je prikkelt je brein geweldig. Soort van Jim wat wezen? Nee? Liek het een tijd? Het lijkt me wel leuk om te proberen, maar ik ben niet de grote ster in schaatsen. Nou, je hoeft geen topreedrieder te Nee, worden. dat hoeft ook niet hoor. Je begint met 2 schaatsen naast elkaar en dan heb je een mooie stevigheid. Het enige is, je moet een beetje wennen, die schaatsen zijn wat korter en een beetje ronder. Dus, maar zodra als je door hebt dat je netjes rechtop staat en je lichaamsgewicht, dat stuur je met je heupen, dan wordt het dan een heel stuk makkelijker. En wat ook heel vaak gebeurt is aan een stok, of met iemand die goed stevig rijdt. Dus dan kan je best even een balansverstoring kan je opvangen. Hoe laat me we jong wezen in Ljouwert in de Elfstedenhal? 7 uur gaat het beginnen. Om zo'n uur gaat het los. Ja. En als ze niet in de zwol komt. Ja,
Zeker. Oké, succes met het promotie van het pronkje rijden. Ja. En dank dat je meer alle wien van de jong. En dit wie bient. Dank voor het Channing en heel graag ontmoen. Interessant. Ja, ik wil meer van weten van. Ja. Het is echt heel snel voorbij. Ja. Moord inbiedt. VVD kopstik en oud-commissaris Hans Wiegel. Hoe zijn favoriete plakje in Friesland? Nou, ben benieuwd. Nou, laat me maar even zien. Ja, toch wel.